Speciaal voor de kinderen van groep 5 en 6 organiseerde Venray Beweegt een skateclinic. In het kader van de Venrayse Sportweek worden tal van activiteiten aangeboden voor de basisschooljeugd. Wij vonden het tijdens de Venrayse Sportweek heel erg belangrijk dat we diverse dingen organiseren die de kinderen ook in de openbare ruimte kunnen doen. We hebben voor de groepen 7 en 8 hebben we fietsclinics georganiseerd. Voor de jongste kinderen hebben we afgelopen vrijdag en deze week een speeltuinentour. Waarbij de kinderen dus langs allerlei speeltuinen allerlei QR-codes kunnen zoeken. En voor de groepen 5 en 6 hebben we hier skateclinics. We beginnen eigenlijk met het vallen, dus echt tot de grond. En we gaan steeds stap verder. De kinderen die moeite hebben, hebben een eigen groepje. Kinderen die iets meer kunnen, krijgen iets meer uitdaging bij mij. Wij organiseren de skateclinics eigenlijk op verkeersveiligheid. Als de kinderen op straat gaan en naarmate als ze een sport kiezen of op skilers gaan, dat ze leren hoe te remmen, met vallen, opstaan. En als ze bepaalde dingen buiten tegenkomen, behandelen wij ook in de les. En dat ze dat mee kunnen nemen naar buiten. Wat vond je van de skateclinic vandaag? Ja, leuk. Hier ging het al heel goed, want ik ben hier ook, had ik ook echt geleerd dat je de V moest maken. En dat je hier ook over de plank heen ging. Dat was allemaal heel leuk. Ook leuk. We hadden onder pionnetjes heen gegaan. Op de schans. Wat hebben jullie vandaag geleerd? Ik denk wel dat je echt de V moet maken en dat je dat dan gewoon steeds moet doen als de V helemaal uit is gerekt, zeg maar. En jij bent over de juf heen gesprongen. Hoe was dat? Vond je dat spannend? Ja, het was leuk. En zou je ook vaker gaan skaten nu je dit hebt geleerd? Ja, ik zat eerst ook nog op skateles en ik skate thuis ook best vaak, want wij hebben thuis een heel groot pad waar dat heel handig op is. Nou ja, mijn vriend heeft ook skates, dus ik denk het wel. Hoe gaat het met de skatesport in Nederland? Het is eigenlijk nog best wel klein. Schaatsen is eigenlijk veel populairder dan skielersport. Maar we zien wel dat skielers vaker kunnen opgepakt worden, omdat schaatsen vaak alleen in de winter is. En skileren kunnen ze eigenlijk bijna door heel het jaar doen. Ik zou zeggen, haal je eigen skates uit de kast, draag beschermers, ga even naar de lokale winkel om beschermers te halen. Leer ook remmen, want we zien de meeste gevallen en blessures dat ze wel kunnen skaten, maar niet kunnen remmen. Dus zoek dat wel eventjes op voordat je naar buiten gaat. En hoe is de sportweek tot nu toe ontvangen? De sportweek is tot op heden heel erg goed ontvangen. Alle kinderen die meegedaan hebben, die we gezien hebben, zijn heel erg enthousiast. En doen gelukkig heel goed mee met alle dingen die georganiseerd worden op het gebied van sport, bewegen en vooral spel en plezier.